In 1987 won Jan de Rooij in een DAF de Parijs-Dakar rally bij de vrachtwagens. Jan de Rooij werd vandaag zevende en staat nu dus bij de eerste 10 van het algemeen klassement. Zo groot als de euforie toen was, zo groot was de teleurstelling een jaar later, toen Kees Loevestein in een DAF-vrachtwagen omkwam. DAF trok zich voor altijd terug uit de rallysport. Mooie ingrediënten voor een documentaire, vonden documentairemakers Job van der Zon en Maarten Nuits. En we hadden het er zo samen eens over en we dachten van, eigenlijk moeten we daar eens iets mee. Ik geloof gewoon in mooie verhalen en dit is een verhaal wat levens getekend heeft en dit is een verhaal wat de regio getekend heeft. Ja, zo was het vroeger. Dan ga je toch weer voor je eigen iets verder op in. Terwijl ik voor mijn eigen zeg, het is mij wel een tijd geweest en tussenbij. Maar met zo'n filmpje, ja, dan komen we toch weer terug naar boven. Er wordt nou openlijk over dat ongeluk gesproken. Hè? Er worden dingen over gevraagd. Het is nooit gebeurd. Ja, dus binnen, ja, tussen de 5 en 10 minuten naar de start. Nou, je bent niet moe dan. Ja, dus... Ik ben gewoon met open ogen in de val gereden, ik heb het niet gezien. Nou ja, het is evident voor de Dakar Rally anno 2014. Het is heel simpel. Door dit ongeluk zijn de regels aangepast. Door dit ongeluk mogen vrachtwagens nog maar een bepaalde snelheid rijden. En door de overwinning van Jan de Rooij zijn heel veel truckers in een vrachtwagenauto gestapt. Om ook mee te doen aan de Dakar Rally. Dus die twee elementen, 87 en 88, zijn bepalend geweest voor het verloop van de rally nationaal en internationaal.